Geen promotie van Rianne. Geen trouwen, geen kleinkinderen. Alle spulletjes die we hebben bewaard in verwachting van eventuele kleinkinderen. En de spulletjes die niet weg mochten van Rianne, voor als ze kinderen zou krijgen. Die kunnen nu weg en wij kunnen naar de lege plekken kijken. Mijn vrouw en ik wachten nu gewoon op de dood. Dat je gaat zitten toekijken hoe je slachtoffer langzaam doodgaat en geen hulp inroept, maakt de zaak voor mij nog veel erger. Toen ik bij haar was, na de worsteling, in de deuropening, was ze nog in staat om te zeggen 112 bellen, ambulance. Vaak had ze zoiets al niet eerder gezegd, gesmeekt. En dan niet handelen. Rianne was onze enige dochter. En onze prachtige Rianne krijgen we toch niet terug.